Esmee, van harte welkom en Hi. leuk dat je bent gekomen bij deze aflevering. Heel van leuk, Xavier. ik heb er zin in. Fijn. En voor de mensen die het bedrijf niet kennen, Reform Pilates in Maasbracht. Vertel Klopt. kort over jouw bedrijf. Wat doe jij? Welke diensten bied je aan? Ja, ik heb een Pilatesstudio in Maasbracht. Ja. En wij geven Reformer Pilates, mat Pilates en yoga. Maar eigenlijk meer gefocust op Reformer Pilates, dus op Pilates op apparatuur. Oké. Op Reformer apparatuur. En Ja. hoe lang doe je dat al? We zijn nu, toevallig vorige week waren we een half jaar open. Dus een Echt nog half jaar. vers van de pers Ja. eigenlijk. Hè? Ja. Hoe gaan de eerste maanden? Ja, supergoed. We hadden eigenlijk niet verwacht dat het zo op zou blazen meteen vanaf het begin. Ik denk, ja, we gaan gewoon rustig opstarten. Maar eigenlijk vanaf moment 1 is het echt booming. Ja. Fantastisch. Ja. En hoe ben je op een half jaar, hoe ben je op het idee gekomen? Of was je van tevoren ook al ondernemer in een andere sector? Hoe is het ontstaan? Ja, van tevoren was ik wel onderneemster. Ik had in Brunsum een cuppingpraktijk. Ja. Dus ik was wel al bezig in die gezondheidssector. En ik deed natuurlijk al een tijd Pilates. En vandaar is het eigenlijk opgestart. Ik ben in Genk begonnen met Pilates. En zo is het doorgegroeid als idee. En zo is het opgestart. Oké. Dus eigenlijk altijd wel het ondernemerschap geambieerd eigenlijk. Ja. Wat trekt je daarin aan? Om te zeggen van nou, ik doe het niet voor iemand anders en ik krijg op het eind van de maand mijn loon gestort, maar ik wil iets voor mezelf. Gewoon, ik vind het altijd belangrijk dat je iets doet wat je echt heel erg leuk vindt. En ik denk dat dat voor mij de grootste drijfveer is geweest. En ja, ik denk dat ik dat niet kan vinden in een bedrijf van iemand anders. Of misschien minder dan dat ik dat nu heb. Ja, oké. En hoe, dat is natuurlijk makkelijk gezegd, dan begin ik even een Pilatesstudio voor Reformer Pilates. Maar ja, hoe begin je daaraan? Wat zijn dan de eerste stappen? Is dat een gebouw zoeken? Is dat apparatuur zoeken? Is dat financiering zoeken? Hoe ben je begonnen eigenlijk? Ja, ik denk dat het bij mij gewoon altijd heel snel gegaan is. Want ik kwam eigenlijk met het idee, en ik heb dat ook aan Castor verteld, mijn vriend. En hij hield het altijd een beetje af, omdat hij natuurlijk niet bekend was in de sector. En ik had het pand al op het oog, want dat ligt bij ons in het dorp in Maasbracht. Oké. En ik heb het hem al vaker tegen hem gezegd van dat lijkt me super gaaf om dat te gaan beginnen. Omdat daar ook echt mijn ambitie ligt. Ja. En op een gegeven moment zei hij tegen mij van ja, hou nou eens op met dat gezeur en doe het gewoon. Okay. Doe het. Ja. Doe het. En toen heb ik eigenlijk alles op papier gezet, ondernemingsplan gemaakt. En hij zag daar eigenlijk ook wel toekomst in, omdat ik daar zo enthousiast over was. En ook aangeboden om mij de financiering aan te bieden. Dus dat is eigenlijk super snel gegaan. En met zijn connecties kwam ik ook heel snel binnen in het pand. Ja. Dus eigenlijk binnen 1,5 maand heb ik alles uit die grond gestampt. Zo. Dus dat is heel snel gegaan. Ja. En Maasbracht puur omdat het je de woonlocatie is? Of heb je ook gekeken van ja, in die dorp en die steden is nog niks op dat gebied? Hoe heb je dat aangepakt? Zeker, ja, want we hadden inderdaad, ik had wel in de gaten dat in meer Zuid-Limburg waren natuurlijk al verschillende Pilatesstudio's. Alleen bij ons in Midden-Limburg was het eigenlijk nog helemaal niet. En dat merk ik dat meer richting Venlo nu ook meer studio's omhoog komen. Alleen bij ons in het midden blijft dat een beetje vlak. Dus op dat opzicht heb ik natuurlijk ook over nagedacht. Ja. Dus daar heb je daar een reden voor de kunnen achterhalen? Nee, geen idee. Nee. Ja, je begint natuurlijk niet zomaar, in mijn ogen, niet zomaar een Pilatesstudio. Nee. Daar heb je echt wel wat achtergrond voor nodig. Ja. En natuurlijk de middelen. Ja. Dus ik denk dat het ook niet zomaar uit de grond getrapt is. Want hoe ben jij gekomen tot Pilates-instructrice? Zijn er opleidingen voor? Of heb je gewoon op het werkveld de ervaring opgedaan? Nee, ik heb inderdaad ook wel echt een opleiding daarvoor moeten volgen. En ook dat is niet zomaar. Het is niet een opleiding die je binnen een paar maanden af hebt. Nee. Ook qua ervaringen in het lesgeven. Bepaalde stageuren die je moet lopen. Dus dat heb ik van tevoren ook allemaal gedaan. Okay. En dan voor de mensen die niet in het werkveld thuis zijn, het verschil tussen Pilates en Reform Pilates is dat je Reform Pilates met apparatuur doet. En wat voor apparatuur is dat dan? Dat is Reformer apparatuur, dus dat heeft eigenlijk allemaal te maken met bepaalde veerspanningen, met weerstand. Daarin kun je ook zo gek doen als je het zelf wilt. Ja. Dus wij hebben Reformers met toren, dus dat is ook weer een bepaalde uitbreiding op. Dat heeft eigenlijk alles te maken met de weerstand van de veren. Zo. En dat even allemaal op een half jaar opgebouwd eigenlijk. Ja. Is het in die 6 maanden
geen moment dat je dacht van, oh, dit zit even tegen? Of is het eigenlijk één succesverhaal tot nu toe? Nee, eigenlijk tot nu toe heb ik eigenlijk echt niks te klagen. Dus is eigenlijk alles op rolletjes gegaan. Ja, het is natuurlijk wel pittig om alles zelf te doen. Want ik heb echt in mijn eentje vanuit niks alles opgebouwd. Dus dat was wel even pittig. Van zo'n kleine studio in Brunsum eigenlijk naar zoiets groots in Maasbracht. Maar voor de rest nog nergens tegen aangelopen. En dat in combinatie ook met, je noemde hem al, Gaston, een vriend. Je hebt volgens mij ook kinderen. Ik heb 2 kindjes. 2 kindjes, die willen ook graag hun mama nog zien en aandacht. Is dat de afgelopen maanden niet soms letterlijk een spagaat geweest van... Ja, een dag heeft maar 24 uur. Ja, heel erg. Dat is wel inderdaad een dingetje, niet zakelijk gezien, waar we wel heel erg tegenaan lopen. En ook nog tegenaan gaan lopen, want er is ook ambitie om dadelijk groot te worden, dus goed te gaan uitbreiden. Hoe ben je daarmee omgegaan de afgelopen maanden dan? Ja, dat is pittig. Veel gesprekken samen als partners. Hoe wil je dat gaan oplossen? Wat is makkelijk en waar lopen we tegenaan? Ik denk dat je gewoon heel duidelijk moet blijven communiceren. En zeker is dat moeilijk, want vooral als er in het begin gewoon is dat je eigenlijk altijd thuis bent en je hebt alle tijd voor je kinderen en dan in één keer zo groot en zo gaat groeien, dan is dat gewoon heel moeilijk. Ja, ik kan me voorstellen richting je partner, maar ik zou dat ook richting mijn, als vader van 2 kinderen, ik denk ook als moeder richting je kinderen. Van, ik wil ze eigenlijk meer zien, maar ik wil ook die drive en die ambitie van het ondernemerschap. Dat is het ook. En daar heb ik het inderdaad ook vaak met Gaston over. Wat ga ik doen? Kijk, voor mij is het 2 richtingen die ik uit kan gaan, maar eigenlijk is er ook een middenweg. Ja. Dat je gewoon moet zorgen dat je bepaalde mensen naast je hebt staan in je team, waardoor je zelf niet altijd op de voorgrond hoeft te treden. Ja, want inderdaad, je zegt ik heb veel zelf gedaan, of bijna alles zelf gedaan. Ja. Dus ook de training in het begin, maar nu ben je langzaam maar zeker wel een team aan het vormen om je te ondersteunen en te ontlasten. Ja, precies. We zijn nu bezig om een eigen opleidingscentrum vanuit Reform te beginnen. Om ons eigen personeel te kunnen opleiden, maar ook meiden in heel Nederland en België een opleiding te kunnen aanbieden. Om ook mijn eigen personeel te kunnen uitbreiden. Ook als we dadelijk meerdere vestigingen willen openen. Dat we onze kwaliteit kunnen blijven waarborgen. Maar inderdaad dat ik ook minder les zelf kan gaan geven. En ook meer achter de schermen kan bezig zijn met Reformed en met de uitbreiding van de zaak. Want nu op dit moment geef je nog 3/4 van de lessen? Of al minder of meer? Ik moet zeggen dat ik eigenlijk helft uit handen heb kunnen geven. Okay. Dus dat zelf doe ik de helft. En zelf heb ik iemand die dat voor mij regelt. Maar goed, het hele ledenbeheer en dergelijke, dat ligt nog bij jou. Ja, zeker. Social media en dingetjes achter het scherm heb ik nu ook uit handen gegeven. Daar heb ik een hele lieve meid voor die dat voor mij regelt. Okay. Omdat dat anders gewoon veel te veel wordt. Inderdaad ook met het moederschap erbij. Ja. En dan meteen mensen aangenomen of eerder met freelancers gaan werken? We werken nu nog met freelancers inderdaad, omdat dat heel makkelijk is met inzetten. Ja. Maar we willen dadelijk inderdaad ook echt vaste meiden en vrouwen in dienst hebben die gewoon vast gezicht worden van het team. Zodat onze klanten daar ook gewoon op kunnen rekenen en ook daarvoor kunnen kiezen dadelijk als ze lessen gaan volgen. En dat ze eigenlijk meer kiezen voor jullie als merk dan voor de persoon, dat het minder afhankelijk wordt. Ja, ik wil eigenlijk af van het gezicht van de zaak. Ik wil dadelijk eigenlijk zoveel mogelijk uit handen kunnen geven, zonder dat mensen echt voor mij komen en voor mijn leskwaliteit. Kan het dan na 6 maanden? Dat is natuurlijk een heel snel traject dan. Hè? Sommige mensen zeggen, ik moet daar eerst jaren investeren en dan kan ik het eens... Nee, dat is ook heel moeilijk. Dat is echt heel moeilijk. Ja, maar ik ben wel zoveel mogelijk mijn klanten aan het voorbereiden op. En ik moet zeggen dat iedereen er wel super goed mee omgaat. Ja. Dus daar heb ik wel heel veel geluk mee. Okay. Je hebt het al een paar keer aangegeven, dus nu super snel gegroeid in 6 maanden. Ja. Maar er is dus meer ambitie. Ja, dat komt meerdere vestigingen geef je aan. Ja, klopt. Wat kun je, wat is daar, uiteraard hoef je niet wat geheimen uit de doeken te doen, maar wat kun je ons daar meenemen? Dus echt concrete meerdere vestigingen. Ja, ik kan locaties kan ik nog niet aangeven, dat is nog geheim. Maar ik kan wel zeggen dat binnen nu en een half jaar dat er 2 nieuwe vestigingen aankomen. En binnen nu en een half jaar staat er dus ook echt een uitgebreid opleidingscentrum. Zodat wij iedereen kunnen opleiden van ons eigen personeel. En van meiden, vrouwen of mannen die graag een Pilates-instructrice willen worden. Oké. En dan hebben we het over uitbreiding in Limburg? Of, dat kan ik wel zeggen. Oké. Ja.
Maar als je jaren verder kijkt, dan houdt bij jou, zou het niet hoeven op te houden binnen de provinciegrens. Nee, zeker niet. Nee, zeker niet. En zelfs landsgrenzen, kijk, want dit is niet echt iets waar met wetgeving of dergelijke, dat het in Belgisch Limburg of in Duitsland niet kan. Hè? Dat is anders bij makelaars of bij accountants met wetgeving, maar voor jou zou dat... Nee, voor mij is daar inderdaad geen grens aan. Nee. Oké. Het is, sinds wanneer is Reform Pilates eigenlijk een opkoming? Is het 5 jaar geleden bestond Reform Pilates nog niet? Hè? Ik denk dat het al heel lang bestaat. Ja, maar vooral dat het echt bij de... Echt het opkomingsstukje is nu denk ik een jaar, 1,5 jaar, 2 jaar dat het eigenlijk begint te stijgen. Ja. En dan vooral in de Randstad is alles... Ik ben laatst toevallig in Amsterdam gaan kijken hoe het daar reilt en zeilt. En daar heb je gewoon op iedere hoek van de straat een Pilatesstudio. Ja. En dat is bij ons is natuurlijk heel anders. Dus dat is wel grappig om te zien. Ja, precies. Dat zij daar even heel anders zijn in de ontwikkelingen al. Ja. Dus ja, ik hoop dat binnen nu en een jaar, dat bij ons ook wel gaat veranderen. En ik ben niet in de sector thuis, dus daarom stel ik ook de vraag. Ben je niet bang dat het een hype is en dat dan over 2-3 jaar mensen het wel gezien hebben en weer een nieuwe vorm bedenken? En dan zit je met 3, 4, 5 vestigingen? Nee, dat denk ik niet. Nee. Daar heb je genoeg gevoel, kennis van de markt, van je doelgroep van. Dit is iets wat blijvend is. Ik denk dat dit wel iets wat blijvend is. Ja. Zeker. Of dat het product zich net licht aanpast, maar dat je in die aanpassing weer meegaat. Precies. Ja. Okay. Ook in dat stuk hebben wij nog heel veel ideeën waarin we zouden kunnen uitbreiden of ons aanpassen. En heel veel sectoren hebben uitdagingen, met personeel of met andere zaken. Ja, tot nu toe positieve verhalen, maar zie je in jouw sector wel uitdagingen dat je zegt, het gaat goed, maar hier en hier moeten we wel op letten. Of dat is soms lastig in onze sector. Ik denk dat het bij onze sector vooral echt om personeel gaat, inderdaad. Omdat je niet zomaar iemand van de straat kan plukken en zeggen van ik wil Pilates-instructrice worden. Vooral als je, wat ik net ook zeg, meerdere vestigingen wilt gaan openen, wil je die kwaliteit gewoon blijven waarborgen. En dat is ook de keuze die wij hebben gemaakt om dan ons eigen opleiding te kunnen aanbieden. Ja. Dat je gewoon weet dat die kwaliteit gewoon top is. Ja. Dus in die zin hebben we dat misschien ook wel weer ingedekt. Maar dat is denk ik onze grootste uitdaging. Ja, echt personeel en het opleiden van. En het opleiden van, dat ga je dan zelf faciliteren. Mm-hmm. En is er op zich wel voldoende interesse bij de jongeren om dat? Hè? Ja. Waar ze in de horeca de mensen niet meer vinden, zie je wel dat er interesse is, maar ze vinden gewoon niet de aansluiting om de kennis op te doen. Ja, precies. Ik denk dat inderdaad... Interesse is er eigenlijk genoeg. Ja. Wij hebben ook een women's only studio, dus eigenlijk zijn we alleen gefocust op vrouwen. 100%. En ik denk dat meiden en vrouwen dat ook wel leuk vinden om het onder de vrouwen te houden. Ja. Dus ik merk dat dat wel heel erg aanslaat. En dat we daardoor ook wel meer mensen vinden, vrouwen vinden, die dat zouden willen gaan doen. Ja. En als je dan naar leeftijden kijkt, is het voor alle leeftijden? Ja, of zie je, ja, absoluut. Dan zie je ook binnen jouw club zie je eigenlijk een heel brede range. Ja, absoluut. Ja, we hebben hele jonge meiden in onze ledengroep, maar we hebben ook wat oudere dames die het hartstikke leuk vinden om met vriendinnen te komen sporten. Dus dat is fantastisch om dat te zien. Ja. Super. Ja. Iedereen heeft het vandaag de dag over AI, Artificial Intelligence. Mm-hmm. Zie je daar in jouw sector of ben je daar al zelfs mee bezig met bepaalde dingen? Of wat Zeker. Ja, bij ons zijn dat ook inderdaad ontwikkelingen die we dadelijk richting de toekomst kunnen gaan uitvoeren. Ook bijvoorbeeld, mochten we minder personeel vinden, om dingen via AI te kunnen doen. Dus bijvoorbeeld Pilates-instructrices via AI. Ja. Daar hebben we inderdaad ook over nagedacht binnen onze opleiding. Dus om vanuit AI dingetjes te doen. Zoals de filmpjes en de uitleg, dat we daar AI bij kunnen toepassen. Op dit moment is het natuurlijk ook een beetje opkomend. Dus het is een beetje lastig. Hoe ga ik daarmee werken? Concreet, precies. Ja. Maar voor in de toekomst is daar zeker belangstelling in. Ja. Social media is voor alles belangrijk, maar denk voor jullie sector is dat denk ik ook wel heel belangrijk om je doelgroep te bereiken en te enthousiasmeren, denk ik. Ja. Daar zet je ook volop in. Allerbelangrijkste. En dan hebben we het dan vooral over Instagram, TikTok of welke kanalen zet je het meest? Ja, precies. Vooral Instagram nu. En we zijn willen we ook meer gaan focussen op TikTok. Ja, precies. Ja. Wat geeft je nu als je nu op 6 maanden terugkijkt, die kick van,
hiervoor heb ik het gedaan. Op welk moment krijg je die kick? Is dat als je les geeft of als je de mensen voldaan na zo'n les naar huis ziet? Wat geeft je die kick? Ik denk beide. En bij ons is het gewoon echt fantastisch. Ik heb altijd gezegd dat het me zo gaaf lijkt om een community met vrouwen op te starten. Die het gewoon leuk vinden om te komen sporten, die zich veilig voelen. Daarom ook Women's Only. Dus dat speelt ook een belangrijk element, dat veilig voelen. Ja, dat zeker. is niet altijd zo in sportscholen? Nou, er zijn ook heel veel dames van verschillende culturen die bij ons komen sporten natuurlijk. En ik vind dat iedereen gewoon een kans moet krijgen om zich veilig te voelen en om gewoon naar een sportschool te kunnen gaan. En dat is bij ons gewoon prioriteit nummer 1. Ja. En dat is wat ons ook, denk ik, onderscheidt van andere sportscholen, van andere pilatesstudio's. Ja. En we hebben nu een klantenbestand van bijna 800 vrouwen. 800? Op 6 maanden tijd? Ja. Dus ik denk dat dat de grootste drijfveer is. Ja. Mij is dan altijd geleerd van oké, sporten is voor je gezondheid 1, maar voeding is minstens even belangrijk. Mm-hmm. Spelen jullie daar ook nog op in? Of zeg je, nee, dat is echt weer een ander specialisme? Of geven jullie daar ook advies, tips of bepaalde zaken? Zeker, advies kunnen we eigenlijk altijd geven. Ja. We hebben de vrouw die bij ons de yogales geeft, die is orthomoleculair therapeut. Dus zij zou ook nog voedingsadvies kunnen geven aan de klant. We hebben ook een bar, dus we verkopen ook matchatjes en lekkere smoothies, juices. Dus we willen wel een voorbeeld zijn naar de klant van, dit is gezond, dit is goed voor je lijf. Dus zeker trekken we dat ook op dat opzicht door. Klinkt goed. Dus als we over een paar jaar met elkaar spreken, dan moeten we gaan kiezen, als het goed is, als alle plannen uitkomen, in welke vestiging we dat gaan doen dan. Ja, hopelijk wel. Ik hoop dat we dan de grootste naam in Nederland hebben, minstens. Dat is een mooie uitspraak om mee te eindigen. Ja. Dankjewel en heel veel succes met je ondernemerschap. Dankjewel.